Overal? Overal? Die wil ik overal bij jou. Scheun in de muur, ramen eruit, je moet blij zijn dat daar nog niet voor over is gestemd. Wat zal gebeuren? Zeg kleine jongen, wat wil je worden? Ik wil in de bouw, want de bouw is wauw. Zeg kleine jongen, wat wil je worden? Als je groot en sterk bent. Hey vrienden, het is tijd voor wat beweging vandaag. We gaan met z'n allen zwaaien. Zijn jullie ready? We gaan bewegen, kom maar uit je bed. Geen zumba of breakdance of jazzballet. Onderleggen het uit, dit wordt rete vet. Ben je klaar voor opgelet? Komt-ie! Met z'n allen een mooi feestje in de kroeg. En blijven lekker hangen, morgen vroeg is vroeg genoeg. Het feest kan beginnen, want wij zijn binnen. Ze zegt hij is mijn koning, maar alles mijn geluk. Met Willem aan mijn zijde kan niets meer stuk. Maxima wil hem wel, ja ze heeft het al gezien. Haar liefde voor Willem is puur een bovendien. Ze lacht en ze danst. De vaste kant, de kring die is zo groot. Zij is de dochter van de grote boer. Maar vele mannen die noemen haar de Loos. Zij is de dochter van de grote boer. Vele mannen, ja die noemen haar de Loos. Even stoppen, nee dat komt toch zomaar niet. Oh, even stoppen, wat daaraan dat is muziek. Nummer 1 bier! Een lolly. Wie wil een lolly? Jij een lolly hebben? Ik heb al een lolly. Ja, kan nog. God nog niet. Moet jij een lolly hebben?
eerste hebben we natuurlijk het mooiste weer in jaren gehad. Hartstikke druk op de markt, langs heel de optocht. Overal hartstikke ramvol met mensen. Fantastische wagens, mooie groepen, mooie individuele. Ik denk dat wij in Hulst nu heel blij mogen zijn dat we deze optocht zo hebben gedaan. En bij stil wil blijven staan. Soms iets nieuws, meestal vertrouwd. Het is een feest voor jong. Ja, een campagne champagne. We zijn een beetje dyslectisch in Hulst. We vergeten wel eens een H in Hulst en in de campagne of champagne. Maar het is een goed jaar. Zeker weten carnaval, laat u stylen door Benny. Ja, dit is fantastisch. Ik loop best al wel jaren mee met het Hulster carnaval. En dit is volgens mij de eerste keer dat ik echt een zonnebril nodig had om de optocht door te komen. Zo prachtig weer. Alle kinderen prachtig versierd. Het is een hele mooie stijgende lijn. We zijn hier heel blij mee. En voor je het weet, dan is je graag weer klaar. Handjes, handjes, bloemetjes voor mij. Handjes, handjes in de boemeltrein. We gaan naar links en door de knieën en naar voren en weer terug. In de Polonaise met die handjes in de lucht. Feest. Het dondert en het bliksemt, heel de tent gaat op en neer. Een zwaard in de gang staan. Lief klein konijntje, konijntje. Oh, lief klein konijntje. Oh, lief klein konijntje. En dames en heren, ik kan het weten. Zometeen doen we de laatste Polonaise van vandaag voor jullie. Maar we hebben tussendoor nog